de Tilburgs kunstenaar Jeroen Doorweert maakt vooral kunstwerk in opdracht voor de openbare ruimte. In Museum de Lakenal in Leiden heeft Doorweert ter ere van een recent verschenen boek zijn eerste museale presentatie. Het werk van Jeroen Doorweert gaat over het op scherp zetten van de waarneming. Voor de Lakenal timmerde Doorweert eigenhandig een kamertje in een museumzaal. Hij hing er een schilderij van Jan van Gooien in. Bezoekers kunnen in die museumzaal een klassieke LP uitzoeken en de Suppost vragen op te treden als DJ. In Scheltema, een ruimte naast het museum, maakte Doorweert nog 3 andere kunstwerken. In de meditatiekubus kunnen bezoekers tot rust komen. Doorweert maakte ook een geluidskunstwerk. Bij de carnavalsoptocht afgelopen zondag in Tilburg zette hij 16 microfoons neer en nam de geluiden op. Die geluiden worden op een installatie afgespeeld van 192 boksen. Zo krijg je de indruk alsof de stoet aan je voorbij trekt. Thank you.